was een klein kruideniertje. En lustte ze zijn borrel zo graag. En binnen dacht je niet aan pimpelen. Toen kreeg hij een stuk in zijn kraag. Hij maakte een smak achter de toonbank. Met een kop in een emmer met stroop. Toen liep hij de kinderen te samen. Stroop van zijn sippie afdroop. Lik, lik, kinderen. Vader heeft stroop aan zijn sik. Lik, kinderen, lik. Vader heeft stroop aan zijn sik. Stroop aan zijn sik. En stroop aan zijn baard. Kinderen likken je vadertje maar. Lik, lieve kinderen, ik voel me zo naar. Alles dat kleeft aan elkaar. It's about 3 minutes. No. he has a small grocery store, yeah. Family grocery store. Well, he likes to have his nip once in a while. Yeah. Well, while he was behind the counter, you know, yeah. Drinking. Yeah. Well, he got so drunk that he stumbled and fell with his head in a bucket of syrup. Oh. So he called all his children to lick, lick. Oh. Because I had stroop on his sick and then on his beard. Yeah. You don't want to waste any syrup. Lick, and then they lick. Kinderen, want ik voel me zo nasty. Alles dat. That sticks together, you know. It's a song they sing on carnivals or weddings or on, you know, on occasion. Hmm. They have a whole lot of those. Yeah. And I thought this was the funniest one. Daddy, thank you.